De Stichting Duurzaam Groene heeft de wetenschapswinkel van Wageningen benaderd om een aantal vragen te stellen. En dat is van wat kan je betekenen die VN-agenda 2030 en het klimaatakkoord nu voor West-Zeeuws-Vlaanderen zelf? Hoe kunnen landbouw en recreatie nou duurzamer worden gemaakt? Of hoe duurzaam is het nu al? Hoe kunnen we meer duurzame energie opwekken? Hoe kunnen we de natuur nog beter beschermen? Het zijn allemaal vragen die op je afkomen en waar we nu eigenlijk ook al aan werken, maar nog steeds aan moeten blijven werken, omdat het nog steeds niet goed genoeg is. Er liggen nog steeds doelen om het te verbeteren. Nou, met die vraag is de Stichting Duurzaam Groene dus naar de wetenschapswinkel gestapt. En de doelstelling is dus om het VN-akkoord 2030 voor duurzame ontwikkeling en het klimaatakkoord van Parijs te vertalen naar activiteiten op het gebied van klimaatverbetering en duurzaamheid. En dan wel zo dat je duidelijk ziet wat kunnen we nu al doen vandaag om het morgen of overmorgen. En dan kan je overmorgen in de zin van 2030 of 2050 zien, om dat te verbeteren. En want je denkt al snel van, nou dat is nog zo ver weg, 2030 of 2050. Maar die toekomst, dat is nu. We maken nu al bepaalde keuzes waarmee een soort padafhankelijkheid ontstaat. Waardoor je bepaalde andere keuzes soms niet meer kan maken. Omdat je het op een bepaalde manier inricht en dan niet meer kan verwachten dat het nog teruggedraaid wordt. Dus het is best wel iets om nu al bij stil te staan. Met die leidingen op de muur gaan we de leidingen of de muur afwerken met leem. Nou, leem, ik weet niet of u daar bekend mee bent. Iemand die er bekend mee is, die zegt natuurlijk fantastisch. Maar voor ons was het echt een eye-opener, want ik ben natuurlijk wel, voordat ik zelf eraan begon, ben ik natuurlijk gaan kijken bij anderen, dat begrijpt u. Ja. Maar het is fantastisch materiaal. Daar heb je overigens wel echt een vakman voor nodig. We hebben er eentje binnen gehad, die zei dat hij het kon. En die heeft zelf wel de conclusie genomen van nee. Dus die hebben we ook niet meer teruggezien. En toen zijn een aantal mensen uit het Brabantse naar hier gekomen. En die zijn dag en nacht zijn die bezig geweest om die woning ook echt in orde te krijgen. Want leem is een natuurlijk materiaal. Leem komt gewoon uit de grond. Het is er gewoon. Ook in Nederland hebben we leem. En ja, dat brengen we aan op de muur. Eerste laag gaat over die buizen. Dat zie je op het rechterplaatje. Dat moet er vervolgens drogen. Er zit heel veel water in. Want de leem komt aardvochtig noemen ze dat. Komt het in big bags en dan
komt er water bij, dat zie je daar in het middelste plaatje. Ja, en dan zie je onze toekomst staat erbij, hè. Dat zijn onze 2 jongens. Natuurlijk ook bewust, maar dat is eigenlijk onze grootste kans. Die jongens. Al die jongeren, of ze nou met de klimaatmarsen en noem het allemaal maar op, maar dat is echt de toekomst. En ik heb gezien wat het gedaan heeft, heel dat project. Het is intensief geweest, maar onze jongens hebben het echt opgepikt. En ze zijn gewoon zelf aan de slag gegaan. Dus, en waarom leem? Niet omdat het natuurlijk is, nee, leem omdat leem ook de vochthuishouding in het hele jaar door reguleert. Dus als het te vochtig is, neemt het de vocht uit de lucht op. Het is gewoon een buffer. En is het droog, dus in de zomer is het vaak vochtiger en in de winter ga je stoken, wordt het wat droger en dan geeft het leem het vocht weer af. Dus ik heb een automatisch gereguleerde of natuurlijk gereguleerde vochthuishouding in het hele gebouw. Nou, de Stichting Duurzaam Groene die zien dat VN-akkoord en het Klimaatakkoord ook eigenlijk als een leidraad voor het beleid zelf. Dat hebben ze ook nooit onder stoelen of banken gestoken. Altijd richting de gemeente Sluis gegaan en ook de provincie Zeeland. Met het verhaal dat ze de leefbaarheid in de regio willen vergroten. En dat ze daarmee ook naar de regionale politiek kijken. Tuurlijk onderkennen ze dat het ook een verantwoordelijkheid is van bewoners, van toeristen en van bedrijven zelf. Maar evengoed ook van de regionale en lokale politiek. En dat ze gezamenlijk eigenlijk een toekomstperspectief moeten zien te ontwikkelen, waarmee die duurzaamheid goed wordt neergezet.